Momenteel onderzoekt de gemeente Woerden de mogelijkheid om lege kantoorpanden tot woonruimte om te bouwen. Zo zou industrieterrein Middelland met een bestemmingswijziging deels omgebouwd kunnen worden tot woonbestemming. De gemeente ziet een bestemmingswijziging van Middelland ook als een mogelijkheid om straks mensen met een tijdelijke verblijfsvergunning op te kunnen vangen. Woerdenaar Frank Sanders gaat de komende tijd langs bij bibliotheken en cafés in Woerden om ze te helpen met rolstoelvriendelijkheid. De Eerste Kamer stemde onlangs in met het VN-verdrag voor personen met een handicap. Zo kunnen mensen met een beperking naar de rechter stappen als horecagelegenheden niet toegankelijk zijn. Het Straattheaterfestival Woerden krijgt de komende 4 jaar geen subsidie meer van de provincie Utrecht. Het evenement dat al 32 jaar elke zomer straatartiesten en bezoekers naar Woerden trekt, is er niet in geslaagd de provincie te overtuigen van een gedegen programmering en de artistieke keuzes die daaraan ten grondslag liggen. Onlangs heeft vastgoedhandelaar Delta Lloyd 64 nog te bouwen appartementen in Woerden Centraal aangekocht die bedoeld zijn voor de vrije sectorhuur. De woningen worden verdeeld over 2 torens en worden gerealiseerd nabij het station van Woerden. Naar verwachting worden de woningen in het 3e kwartaal van 2017 opgeleverd. De gemeente heeft onlangs een contract getekend voor nieuwe afvalcontainers in Woerden, Harmelen, Zegveld en Kamerik. De minicontainers zijn voorzien van een chip die de hoeveelheid restafval van inwoners meet. Zo wordt het mogelijk om de teruggave van afvalstoffenheffing te regelen. Op deze manier wil de gemeente het afvalscheiden promoten. De gemeente Woerden en het COA hebben onlangs bekendgemaakt dat het voormalige Campina-kantoor aan de Bleek geschikt is als opvang voor 300 vluchtelingen. Het pand staat sinds 2013 leeg en zal zowel gezinnen als alleenstaanden onderdak bieden. De komende maanden zijn er meerdere andere informatieavonden en mogelijkheden voor de inwoners.